Ik heb nu dus blijkbaar ook een katje. Nog maar een paar weken oud. Het gebeurt hier allemaal zo raar in Griekenland. Op een gegeven moment komt er een jongetje bij me, wil zijn katje laten zien. Dus ik denk, nou leuk voor dat jongetje, heeft een katje. Spreekt geen Engels. De vader spreekt geen Engels. Het jongetje vraagt wat aan zijn vader. En wat ik eruit begrijp is dat zijn vader zei, vraag maar een Nicole. Ja, ik ben nu dus ook kattenvoer aan het kopen. Ik wil helemaal geen kat hebben. Ik moet op een gegeven moment weer terug naar Nederland. Ik kan toch niet een auto vol met dieren mee terugnemen? Want het is zo moeilijk om je niet te gaan hechten aan dieren. Klein droppie. Op een gegeven moment was hij op zijn moeder aan het janken. Ik zeg, ja, waar is zijn moeder dan? Ja, geen moeder, dat konden ze me duidelijk maken. Ja, hoe weet je dat? Waar komt dat katje dan vandaan? Ja, ik krijg het allemaal niet duidelijk. Eens kijken, wat een leuk beestje. En ligt hij nou lekker te spinnen op mijn schoot? We moeten maar niet te veel in de oogjes kijken. Nou, kijk jij mij maar aan, maar ik kijk jou niet aan hoor. Anders ga ik me echt ook weer aan jou hechten. Oeh, voorzichtig, je glijdt eraf. Voorzichtig. Zeg maar dag. Dag allemaal.